Doodgaan is de kunst om levende beelden met evenveel gelatenheid te dulden. Als toen zij nog een rol in het leven speelden, ons soms verveelden en nochtans vervulden. Hier stond ons huis, hier liep zij met de honden, hier maakte zij de bruine halsband los. Hier hebben wij de stinkzwammen gevonden, op een beschutte plek in het Sparrenbos. Doodgaan is niet dan grijpende gedachte dat zij voortaan alleen die paden gaat. Want niemand is alleen die af kan wachten en niemand treurt die wandelt langs de straat. Maar dat dit alles was, een werkelijkheid die duren zal tot de uiterste seconde. Dit is de ware wedloop met de tijd, de halsband los en zij met de 2 honden.